Baho man. Niks nou niet meer bro man. Ik heb alles. Waarom mee bro? Ik maak een video man. Ik kan me zeggen goed te vragen ik een video maak. Nou, wie zijn moest nou? Nou, wie zijn moest nou man? Nou, ik mute dat stukje. Nou, ik moet die switches doen man. Samain, wie kan die switches delen? Samain. Nou, moet ik die switches vat ja. Zullen die doen niet? Ada switches. Tinggal Ja, op je plan man. Op je plan. Wat is het? Die switches op je plan. Oh.